Nou, ik ben nog steeds bij Noorderwien. Ik ben nog steeds bij Noorderwien. En weet je wie er naast mij zit? Ja, dat is Tineke. Nu moet ik het goed zeggen. Schoenmaker. Schoenmaker van de... Van Barrelhouse. Van Barrelhouse. Ja. Niet Barrelhouse Band. Nee. Barrelhouse. Barrelhouse. Ja, maar dat had Willem mij niet goed Nee, opgegeven Willem hoor. had het weer helemaal... Nou, hij had mij een gastenlijstje gestuurd en dan moest ik het maar eventjes uit gaan zoeken. Nou, ik heb er eigenlijk om gevraagd hoor. Maar ik heb gehoord, jullie zijn begonnen in 1974. Ja. Ja. Als Barrelhouse bestaan we sinds 1974. Wat lang. Erg, hè? Ja, 1 jaar korter dan dat ik leef. Ja. 1 jaar korter dan jij leeft. Ja, ik ben van 73. Oh, ik Snap dacht dat je? je was... Ik ben 73 geleden. Nee, gelukkig niet. Maar nou heb ik een vraag, hè, want ik heb ook nog wel een beetje ambitie om nog een beetje te gaan zingen. Ja, want het schijnt dat ik dat ook kan. Ja, dus, hoe hou ik dan mijn stem een beetje? Gewoon 43 jaar nog op orde. Als ik dan in de 80 word, hè? Nou, dat heb ik allemaal helemaal niet goed gedaan hoor, dus aan mij heb je niks. Maar je rookt niet. Nou, nu even niet zoveel, nee. Oh, dus dat gaat op en af. Ja. Maar die heesheid, een beetje dat rauwe, een beetje dat bluesrauwe, want ik zit ook, dat mag ik dan niet vertellen natuurlijk, want ik rook dan ook wel stiekem. Oh, stiekem? Ja, stiekem, hè. Oh ja, Is maar ik zal het niet verder vertellen. Stiekem is altijd een beetje leuker. Dus, ja, dat is toch zo? Ja, dat is zo. Stiekem is leuker. Nou, ja, allebei. Dus, als ik nou ga zingen, dan heb ik nog ook wel een beetje een hees randje. Oh ja? Ja, Oh, leuk. maar als ik nou stop met roken, ga ik die dan kwijt? Nee, ik rook nu even niet zoveel. En ik merk niet zoveel verschil. Dus dat maakt niet uit. Nee, gewoon lekker flink zingen. Weet je wat voor liedjes ik zing? Nee. Van Janus. Ja, dus... Janus Joplin. Oh ja, de shopping. Ja, ik heb een Fries tekst bedacht op een Janus Joplin. Welke? Op een Bobby Bobby McGee. McGee. Maar het heeft niks meer met de oorspronkelijke tekst te maken. Hoe heet het nu dan? Nou, het heeft nog niet een titel, maar ik heb wel een soort vertaling gemaakt. Kan ik een heel klein stukje doen? Is iemand anders geworden? Ja, nee, dit is geen Bobby. Tjitske. Nee, het heeft er niks meer mee te maken. Oh, de hele naam is weg. Ja, het is gewoon een heel nieuw nummer. Oké. Ja. Nou, Gaat over wakker worden. Oké. Zal ik een Nou, stukje doen? graag. Oké. Ben Moet ik even nadenken hoor. Oké. In de nacht werd ik wakker, badend in het zweet. En ik voelde mij als het verlenen skiet. Stadig geen besef wat ik echt verjeet. En hoe ik eindelijk sliep. Dat is het begin. Mooi. Kijk, ik heb ook een voicemail. Zie je dat? Ja, ik ga even weigeren. Zo. Ja, dat komt er gewoon tussendoor. Dat heb je met de telefoon. Hè? En dan heb ik het refrein. Dan ben ik helemaal van mijn apropos. Ja, ik ben wel benieuwd naar het refrein Maar vond je het eigenlijk. wat? Ja. Ja? Geweldig. Vrijheid is mijn eigen wil, dus maak je er wat van. Er is niet dat weer net kind. Als tu zeist, ik ken het net nou, dan hast tu er gelijk. Maak je er nou weer dan echt wat van. Er is weer net, en dat echt net weer net kind. Ik moet er nog een oefenen. Ja, maar het klinkt, ik versta er helemaal geen bal van, maar het klinkt wel. Ik heb ook een Nederlandse versie erop. Oké. Ja, wil je die ook Voor nog de horen? Nederlandse luisteraartjes. Ja, oké. In de nacht werd ik wakker, badend in het zweet. En ik voelde mij als het verloren schaap. Langzaam kwam besef, wat ik echt vergeet. Dat ik overdag ook eigenlijk slaap. Ik stapte uit bed, al strompelend naar de spiegel. En in het licht zag ik mij werkelijk staan. Hey hallo, wie ben jij dan en wat was dan jouw wil? Wat heb jij die jaren toch gedaan? Vrijheid is je eigen wil, dus maak er ook wat van. Er is niets dat echt niet kan. Yay, Als je yay. zegt ik kan het niet, nou dan Yay. heb je ook gelijk. Maak er nu wel degelijk iets van. Er is niets wat werkelijk niet kan.
zeker. Ja? Ja. Doorgaan? Ik zou zeggen... ga Muzikanten door. zoeken? Ja? Ja, Ja? zeker. Dat zei Jack Bottleneck net ook. Ja, Ja, ken je die? nou, ja, die ken ik. Leuke man, De hè? gitaarband. Ga ik vanavond even heen? Ja, doe Ja, dat. ga ik even naar Markzicht. Doe hem de groeten. Ja? Van Ken je me. hem goed? Ja, heel. Nee hoor. Moet Maar ik we ook- hebben elkaar ontmoet. Oké. En Ja. een ontzettend aardige man. Ja, maar ik vind jou ook een hele aardige vrouw, Tunke. Dank je. Maar ik zoen altijd iedereen, maar meestal zijn het mannen. Mag ik jou kussen? Natuurlijk. Op de bank. Ja? Ben je anders bang voor de griep? Nou, dat niet. Nou, dus Tineke, hè, is de beste blueszangeres van Nederland.